Het is mij koud buiten, hé. Nou, hoor je direct iets geks aan. Het is mij koud buiten. Als ik dat dit plat zeggen, het is mij koud buiten, dan valt u daar niks aan op. Dat noemt ze de dativus ethicus. De ethische derde naamval. Dat is als je er zelf wat bij betrokken zit. Dus het kan wel koud bij een buiten, maar ik heb daar last van. En als je een beetje gewoon schreeuwt en met de oren los loopt in Twente, dan hoor je er nog veel meer van. En je hebt bijvoorbeeld ook de dativus commodi. Dat je aan het gemak of last van hebt. Bijvoorbeeld, hij draagt een koffer. Wie kunt maar zeggen, hij draagt een koffer vuur. Dat zeggen we eigenlijk niet. Wie zingt, hij draagt haar de koffer. Hij draagt een koffer. En dan hebben we nog dus de dativus ethicus. Dat je er zelf gevoelsmatig bij betrokken zit. Het is mij koud. Of, ik heb mijn dikke boek. Maar je zelf niks geen last van, maar het doet wat met u. Oh, mooi, de vrouw is mij ziek. En dan heb je nog de dativus possessivus. Dat drukt uit dat je iets bezit. De benen, dood, zeer. Hij bijvoorbeeld in het vestje van normaal. Of Daniel Lohuus, ik haal mij een hond op. Ik haal mij een hond op, zoveel grote loep. En dan heb je nog de dativus judicantis. En daar druk je dan weer een standpunt mee doet. Dan is mij te jachterig. Geef er maar schoot op en zet ze mee in de commentaren.